al 2 keer het paraat kwijt best, dus dat gaat heel best. Nee, dat is meer een gedenk ding. Oh. Hey, doe de rest hoor. Ja, ik doe eens met hem mee. Deze hier was misschien wel miste foto, dus het wie wel mooi dat je al een auto stiert. Doei! Nou, een fotokameitje voor als bewijs. Er zijn hele pittige stukjes mij af, heel stijl omheen, af, heel stijl naar beneden. Ja, 4 seizoen. En krapje. Kratje bier, flesjes, bierviltjes. Wilt u ook op de chatsvlog? Marianne to the rescue. Kom op Marianne, hoe is het? Meteen even abonneren. Hoppa! En naar je jong, naar je vlog. Wij gaan naar bed, wij zijn heel geer.